Hallo vriendjes en welkom terug bij hopelijk de laatste video van het SIP-project. Wat gaan we doen? Bij de vorige video hebben we gezien dat hij eindelijk liep. Nou, dat is fijn. Maar nu moet hij nog afgesteld worden. We gaan kijken wat er nodig is. Ik heb hem eventjes horen lopen. Ik heb al gemerkt dat hij in ieder geval te veel toeren maakt voor nu. Dus we gaan rolletjes vervangen. Dan gaan we even testrijden. Dan gaan we kijken wat er nog meer moet gebeuren. Of dat het misschien eventueel goed is in één keer. En dan kunnen we hem voor de rest afbouwen. Let's go. (6,1) hadden we erin zitten. Nou, dan gaan we voor 6,5. Zo, gaan we jullie eens eventjes op mijn helm zetten en dan gaan we een stukje testrijden. Maar eerst ga ik hem aanzetten, want dan kan hij alvast een beetje warm worden. En dan kunnen we zo meteen in ieder geval vol gas geven, zonder dat we eerst nog 10 minuten hoeven warm te rijden. Toch, ik heb hier zoveel zin in. Ik ben er ook zo klaar mee eigenlijk. Maar ja, aan de andere kant, weer een hoop geleerd. En als hij het zo meteen doet, dan is het des te bevredigender natuurlijk. Let's go. Trouwens, wat vinden jullie van mijn hoofd zo? We hebben een nieuwe lens. We hebben een soort, weet ik veel, Supermax Hyperview Lens 2.0 die net zo groot is als de GoPro zelf is. Weet niet, is het beeld beter? Is het beeld minder? Weet wat je moet doen? Laat het even weten. Oeh, in één trappie. Blijf aan. Nou, daar gaan we. Steun zit erop. Dat is nog niet goed genoeg. Oké, ik had gelijk al een paar dingetjes gemerkt. Het eerste, dat hebben jullie waarschijnlijk ook al gehoord, is het stotteren. Nou gok ik dat er een veel te grote bougie in zit en dat daardoor het stotteren ontstaat. Want ook op het moment dat we een klein beetje gas geven, dan is hij aan het stotteren. En op het moment dat hij te veel benzine krijgt, dan is hij meestal aan het stotteren. Op het moment dat hij te weinig benzine krijgt en je geeft vol gas, dan hoor je hem boop, en dan valt hij helemaal dood. Dus we gaan een kleinere sproeier proberen. En daarbij heb ik ook gemerkt dat de koppeling wat te laat aangrijpt. Dus we maken heel veel toeren voordat hij überhaupt wil wegrijden. Die gaan we ook wat bijstellen. En dit is echt een kwestie van trial and error. Dus gewoon proberen. Maakt hij te veel toeren, moeten er zwaardere rollen in. Maakt hij te weinig toeren, moeten er lichtere rollen in. En dat soort dingen. Maar hij loopt in ieder geval. En daar ben ik blij mee. Nou, heb ik de koppeling in mijn handen. En daarvan hadden we al gezien, die is makkelijk verstelbaar door het inbusje wat hier zit. Dus zetten we een paar slagen terug. Zo. Dan zou hij nu een stukje eerder moeten aangrijpen. Dus dat betekent dat hij met wat minder toeren weg zou moeten kunnen rijden. En dan sproeier nog doen. Joe, ik heb sproeierkitjes. Dat is dan wel weer het voordeel van een powerfilter. We hoeven niet te klooien met het originele filter waar de carburateur tussen vandaan moet. Huppatee. Dan maar een beetje benzine lekken. En daar hebben we de sproeiert. En het is maatje, staat het erop? 109 zit er nu in. Even kijken, wat heb ik nog voor moois? Laten we een 101 proberen. Dus we gaan 8 maten naar beneden. Wat op zich helemaal niet erg is. En mocht het te weinig zijn, dan merken we dat ook vanzelf. En dan kunnen we ook gewoon weer omhoog. Ik weet dat ik ervoor zit, maar ik ben linkshandig. Ja. Die weer op de goede manier terugdraaien, anders zitten alle leidingen in elkaar. Slangenklem er weer op en bam. Dat zit weer in elkaar. Rondje 2. Duurt. Nou, dat rijdt nog steeds niet zoals we willen. Oké,
nou, we merkten dat het al iets beter ging. Alleen hij blijft nog wel stotteren als je niet vol gas geeft. En los daarvan komt hij ook nog niet zo goed vooruit. Dus we gaan de sproeier nog een stuk kleiner maken. En als het goed is, hier heb ik een 90. Nou gaan we dat doen. Dus even kijken hoe hij het daarmee doet. Carburateurtje er weer af. Zo. En weer terugdraaien. En er weer in. En weer vast. Poging 3. Oké. Nou, van wat ik nu merk is dat de sproeier goed is. Hij zou misschien ietsjes aan de kleine kant kunnen zijn. Maar dan zouden we eventueel de gasnaald nog een stukje omhoog kunnen zetten. Waardoor we net even wat meer of wat rijker mengsel krijgen. Dit gaat goed genoeg. Hij maakt alleen nog steeds te veel toeren. Dus we moeten er nog zwaardere rollen in stoppen. Maar ondertussen komt hij in ieder geval omhoog. Dat is al heel wat. Zo. Nou komen we ergens. Maar nou is de vraag, heb ik nog zwaardere rollen? Wow. En zo ja, waar dan? Pokken standaard. Deze brommer maakt zo verschrikkelijk veel toeren. Tenminste, het is niet eens echt te horen. Omdat die uitlaat zoveel tegenhoudt, kan hij waarschijnlijk niet nog hoger in toeren gaan lopen. Maar je merkt dat hij zoveel vermogen inhoudt, omdat hij te hoogtoerig is afgesteld. En dat is een fout die ik veel mensen zie maken. Is dat ze er hele lichte rolletjes in zetten en dan zeggen, oh ja, nee, hij is helemaal goed, want de gasreactie is echt top. Ja, dat klopt. Gasreactie is goed, maar ja, misschien mis je wel een hele hoop vermogen, omdat je zo snel op toeren bent. En dan juist te veel toeren maakt. Common mistaken. Zullen we gewoon eens over de top gaan en kijken wat dit doet? En desnoods even mixen om te kijken of we dan in de buurt komen. Was al zo. Waarom heb jij geen zin? Oké, eens kijken wat er gebeurt als we er veel te zware rollen in zetten. Ik hoop dat we überhaupt nog wegkomen. We komen in ieder geval goed vooruit nu. Wat we net merkten dat hij te veel toeren maakt en daar dan tegenaan blijft hikken, doet hij nu niet meer. Nu maakt hij zeker weten te weinig toeren. Dat dan weer wel. Maar we kunnen in ieder geval een beetje op snelheid komen met de auto's meekomen. Dat is onhandig, dat is mijn telefoon. En hij is nog heel. Oké, nou, vooruitgang. Hoppa. Laten we nu even voor de lol de rolletjes mixen. Ik heb echt veel te agressief of veel te passieve rollen erin gezet eigenlijk. De rolletjes die erin zaten waren 6,5 gram. En ik heb er nu als ja, extreme tegenhanger 11 gram ingezet. Gewoon om jullie ook te laten zien, wat gebeurt er? Wat is de verandering? Waarom gebeurt dit? Want ik gok dat we zo meteen uit gaan komen op ongeveer 8 gram. Dat is onwijs zwaar eigenlijk voor zo'n setup. Maar aan de andere kant, met hoe we het blok aangepast hebben, kan ik me er ook wel iets bij voorstellen dat hij onwijs snel op toeren komt. Gasreactie is belachelijk snel. En als de motor het vermogen kan leveren,
Huppatee, dit begint al lekker warm te worden. Maar bizar, ik had niet eens verwacht dat hij überhaupt zou optrekken met 11 gram erin. Maar ja, toch wel. Zo zie je maar weer. Learning all the time. Heet, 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 heet. Nou, daar gaan we weer. Ja, en dit is wel ongeveer wat we willen hebben. Behalve dan dat 3 rollen heel licht zijn en 3 rollen heel zwaar zijn. Maar de combinatie en het toerental ligt best wel goed bij elkaar. Dus dan wil ik rolletjes hebben van 3 keer 11, dat is 33. 3 keer 6,5, dat is 19,5. 19,5 plus 33 is 42,5. Gedeeld door 6 is iets. Dit is sowieso iets. Goh, ik vond dat ik al een heel eind was gekomen. Maar dan zit je dus op 8,75. Ga ik voor 9 gram. 9 gram rollen. Maar, ja, die heb ik niet. Dus die moet ik gaan halen. Ik hoop dat ik dat vandaag nog voor elkaar krijg en dat iemand hem nog heeft. En anders dan plakken we gewoon 2 video's aan elkaar. Let's go. Trouwens, let niet te veel op mij, want met het opdoen van mijn helm heb ik dus mijn neus open gehaald. Dat heb ik weer. Vriendjes, ik zie jullie zo. Nou, het is zover. Ik heb de rolletjes. Die ga ik erin zetten. En dan gaan we testrijden. Hopelijk voor de laatste keer. Dat zou wel lekker zijn. Dat zit er allemaal weer in. En op en tussen. Zou die het doen zonder choke? Ja joh. Zonder choke in 1 trappie. Gaat de helm weer op. Zo, jullie staan nu op de nieuwe super mega breedhoeklens. Ik had het er net al over gehad met die jongen waar ik de rollen op gehaald heb. Die zegt ook, ja, dat je zulke zware rollen hebt of nodig hebt, dat kan heel goed liggen aan dat de timing van de spoelpoorten en uitlaatpoort van je cilinder anders liggen als die van een andere. Ik denk dat hij gelijk heeft, maar dat is super technisch. Het belangrijkste is dat hij dit kan. Ik ben zelf geen fan van powerfilters. Tenzij je echt een heel dikke setup hebt en je er eigenlijk niet onderuit komt. Maar nu hoor ik geen uitlaatgeluid. Alleen maar luchtfilter aanzuigen. Nee, niet mijn ding. Helemaal niet mijn ding. Nou, op zich. Het heeft genoeg vermogen om te wielen. Dit heb ik al lang niet meer gedaan. Voelt heel onwennig zeg. Jee, wat voelt het raar. Op de knietjes. Maar ja, het gaat. Het is te doen. Het is goed te doen. Ja, we kunnen nu helaas alleen niet kijken of de teller het doet, of hoe hard we gaan, want de teller doet het niet. Ja, ik weet het. Er hangen allemaal losse draadjes. I know. Ja, klopt inderdaad. Maar het gaat goed. Lieve vriendjes. Eindelijk. Eindelijk is die af. De kutzip is klaar. Nou, ik hoop dat jullie genoten hebben, want ik niet. En uiteindelijk toch wel. Hij doet het goed. Rijdt prima. Het ziet er nog niet heel mooi uit, maar goed, ik moet er nog een paar kapjes opzetten en dat soort dingen. En dan kan ik die jongen opbellen en zeggen, yo, kom maar halen. En dan ben ik er vanaf. Dit was het. Dit was het hele avontuur Zip. Ik hoop dat jullie genoten hebben. Ik hoop dat jullie, nou, iets hebben geleerd. Of misschien ook niet. En dat maakt ook niet uit. Dat is allemaal goed. Ik wil jullie hartstikke bedanken voor, ja, het is gelukt. Meer dan 7000 subscribers. Woei! Echt super blij mee. Echt fucking stoked mee. Dus willen jullie ons blijven supporten? Blijf vooral kijken. Ben je nieuw hier en denk je, nou, dit vond ik eigenlijk best wel geinig. Doe even een duimpje omhoog. Doe even abonneren. En doe even dat belletje aanklikken. En dan krijg je het gelijk te zien op het moment dat we een nieuwe video uit hebben. Lieve vriendjes, nogmaals, super leuk dat jullie weer kijken. En ik zie jullie in de volgende video. Dag!